Dus ben die eronder zitten, die naar de bliksem. En dat wil we net. Stellige woorden van burgemeester Agricola van Dantumadeel. Hij maakt het hem krutte zwargen over het toenemende gebruik van cocaïne onder jongerijn. Tieners beginnen in die regio namelijk heel tijd jonger met het broeken van drank en drugs. Dat merken ze ook bij het jongerijnwerk van Dantumadeel. Het begint meestal bij softdrugs, wiet. Maar naarmate ze ouder worden, dan gaat het echt gewoon naar harddrugs. Ik denk dat het met name komt omdat het al de laatste jaren vooral heel lastig is voor de jongeren om een eigen plekje te krijgen. Rianne is krek de Mannelien begon als jongerijnwerker. Op het stuit is ze vooral dwaande om paadwiers te worden in haar werkgebied. Het is vooral het eerste contact is heel erg belangrijk, maar dat kost iets. Het is net zo dat het de eerste maand het vertrouwen er is. Zodra ze uw gezicht wat kennen en het eerste contact wat best had, dan zullen wij ook zien dat er steeds meer contact vanuit de jongeren echt naar huis zal komen. Het ontbreken van een eigen honk zorgt ervoor dat jongeren in groepen op stritten omhingen. Benaming groepsdruk en verveling zorg je ervoor dat tieners experimenteren met drank en drugs. Het implementeren van eenzelfde systeem als in Iersloon zou het probleem ompakken moeten. Wat ze daar concludeert hebben, en dat zie je eigenlijk ook wel, is dat het ompakken van jeugd op hun gedrag, ontsprekken op gedrag, zodat het gewoon net helpt. En wat dan wel heel goed werkt, is zorg je dat de omjouwing bij die jeugd opgroeit, dat die goed is, dat die veilig is en dat er een omjouwing is waarin het net normaal is dat die jeugd drugs of alcohol gebruikt. Op scholen al beginnen met voorlichtingen ja, en echt preventief werken. Wij willen graag zien laten dat wij ervan zijn en dat wij naast hun staan in plaats van erboven. En net maar het vingerlijke gewoon wezen, maar meer naar het verhaal erachter en waarom ze bepaalde dingen doen. En ze daarin zo goed mogelijk begeleiden.